de start van Jennewoord, hoe wie die start joert? Die start wie helemaal goed, want er wie echt net iemand die aan een touwtje lutten had. Want het wie namelijk een start een beetje uit leger walwij. Dus er wie geen enkel probleem joert. En dat is een machtig gezicht natuurlijk uit die viertjes kippen al hier op een riegel lezen. En bomenmatten en dat spul omhoog draaien om voor te komen. Mij Bolzert voorop en de Zuidwesthoeken daarachter. En dan komt het hele spul. Ja, dan moet ze dus een route zielen de Oederzone maar de Volkert Sleertien. Dan om de tonnen en dan weer om Oederzone maar de Lange Sleertien. En het publiek bij Prinsenhof, dat komen we dus absoluut net aan te pas bij de finish waarom. Nou, daar ging de man dan los. Bolzert kwam aardig voort. De Zuidwesthoeken kwam daar aardig gewoon. En dan komt de rest van het veld. Ja, de ene hier wat moeite om uit de wal te komen. De oren hier er wat minder moeite mee. En Huizen Biervoort al dagje in Ljouwert. Dat duurt ik een hele goede wedstrijd Varreshoer. En zal hij het veld dus in die lange sleet. En zo komt het dan de Saane Maroer met Bolzert mooi voorop. En dan de Zuidwesthoeken daar achteraan. En al de achtersten zitten nog in een lange sleet. En moesten deunen om dat steigerke hinnen. Om Sjen te komen. Om zo heug mogelijk te komen. Om op een door wijze dan bij die Volkert Sleet zo heug te komen. Dat je daar weer voordeel van had. Want iedereen wist wel dat het er niet zie. Dus al er draaiende zeilen om zo heug mogelijk te komen. En deze man die kan het prachtig fotograferen. Dat het Jennewaardse scootje je deun achter je. En Klaas van der Meulen, de Klaas van der Meulen van Walsijn, die zit er rijstig achter. Nou, deze man lijn dus voorop. Ziet hem voorlopig nog rijstig. En die draaien dan de Volkert Sleet in. En daarachter komt de Zuidwesthoeken. Dus Sissim, dat is een heel eind verschil tussen. En dat zou samen opheven worden kennen. Dat is eigenlijk wel heel aardig bij dit wedstrijdzielen. In de Volkert Sleet kerst samen een hele goede vlaag krijgt. Ja. De Zuidwesthoeken die krijgt een hele mooie vlaag. En die gaat prachtig bij de Waldel. En op hetzelfde moment Matt Bolzert. Want die moest uit die Walwijk komen. Dus een hele dwasse slagmeidje. En die komen liet het wel achter de Zuidwesthoeken. En die ken maar omheug. En ik ken maar omheug ook het groot. En wat viel er hem lekker. Volle lekkerder als zijn neef wiens hoes er midden veegt waren. Nou, daar komt de hulp. Klits komt dan de Volkert Sleet in. Wel aardig om te zien hoe het al je jaan en nimmen is van skippers. Ik, meesten die het oer bakboord lezen, die matten soms achter een oordel. En er was voorlopig nog neer te rekken. Maar ja, dan komt dit geval vanzelf. Dan komt de Bolzert bij de tonnen, maar zit er leeg genoeg bij de wal om te sissen van, ja, er moet draaien Zuidwesthoeken. En Zuidwesthoeken, die draait wat aan de letterkant. Er waar ik net al te volle roppen eerst. Maar no wol op dit moment vanzelfs, want dan is er van alles aan de hand. En zo komen de beide mannen om het tonnen. En Zuidwesthoeken die scoot dus bij die tonnen. Bolzert hinnen. En dan komt er bij beide mannen komt er een reerd vlagje in. Om te zeggen van wij hebben een protest Sinelkoor Zuidwesthoeken voorop. En daar komt Bolzert achterom. Nou, de begeurde volle meer in dat veld verzeld. Hier is even leien wat Jereveen Pieter Brouwer had mij 11 meter van Huizen. Ja, dat is net iemand die staat in serieus. Maar je kennen ik helemaal soms geen tijd en geen plak om te draaien. Want het is daar vrij nauw. Zomaar maar eens wat die draaien achterste man dan alweer door langwaarde hele mannen en wat zijn. Die zitten elkaar lekker deilers. Ja, dit is wel aardig. Hè? Die komt wel even voor zo'n. Nou, die man rijdt zich dus alleen maar alweer meer achterop en achterop. Want voorop wordt lekker trossield. Maar reken maar dat die skippers alweer de balen hebben van dit soort situaties. Nou, komen we de Volkert Sleet weer uit. Zuidwesthoeken voorop, Bolzert erachter. Daar zit Ljouwert al, daar komt Snits aan. En dan is even Sjen. Wat is het verschil dan? Tweede keer, Volkert Sleet. Daar komt Bolzert. Die krijgt de heerlijke slag daar onder in de Volkert Sleet. En de Zuidwesthoeken. De Zuidwesthoeken die bedaart helemaal nergens. Die leidt de blabberen in de stilte. En die weet absoluut net meer wat ze er dwaan hadden. En dan is daar Ljouwert ineens. En dan moet de Zuidwesthoek daar ik verdraaien. En dan komen ze voor de saffelste keer daar helemaal stil te liggen. En de Zuidwesthoeken die zoer verdwijnen naar een lege plak in de klassering. Je kan net een protest van dat hier wel kennen op een door een manier. Maar die man dacht, ja, daar is ik verder geen reden toe. Want de Volkert Sleet is nu een keer net breder als dat er breed is. Ljouwert dus mooi op wij. En de Zuidwesthoeken, ja, daar zie je het een beetje aan te denken van misschien komen wij toch wel in dezelfde situatie als uw neef te lonen. Maar mooie beelden van het zielen in Jennewoord. Net een al te grote koelte, dat wie er helemaal net bij. Maar het zie je het alleen maar in die Volkert Sleet wat deun op elkaar en het sappelen wat prachtig om elkaar hinnen. Nou, dan even een beeld van wat er gebeuren kan met Snits. Want ja, Snits zie je het wel aardig in de voorheen. Maar ja, dan komt Grauwer aan.
En Douwe Visser van Grauw, die wil graag dat Douwe Visser van Snits op tijd draait. Dat wordt even skolden, maar dan is het ook helemaal klaar. Maar dan moet ze te gerren, we draaien, want de vader Wienders haar de rug van de stuurboords wal. En dan moet ze weer voortkomen. En zo kwam Grauw dus in de situatie bij deze volksleer voor de Snitsterpannen. En Grauw wie wel de snelste joert zat die vinden had. Maar ze ziet het alle jaar met hun eigen problemen dat er dan een tegenstander kwam. Waarin je helemaal geen vat op hien, omdat hij daar gewoon leidt. Prachtige beelden ben dit. En dan gaan de Bolzert van het laatste voort richting de Lange Sleert. En daar komt Ljouwert achterom. Nou, er zit een mooi verschiltje in met een man. En de tredde, dat wordt dan de Jouwer. Die kwam er aardig tussen terug. Hier eigenlijk weinig problemen. En die kon wel aardig draaien daar in die volksleer. Dat voelt eigenlijk wel wat ja, hier wel eens wat minder zielt op januari. Maar Bolzert bloedt gewoon voor, had geen enkel probleem en is op de zone maar op wij naar de finish. En die short is verheugd omdat het die volksleer dat in hoek van met een peer die maakte er nog een aardig cruiserekje meisje. Maar daarmee Bolzert dus het Siekers diep in. En op wij naar de finish varen. En dan shotters ze nou en dan even om. En dan weet er dat Ljouwert verder voortleidt als dat er is. En dat er geen enkele mogelijkheid van Ljouwert is om hem nog in te hellen op die finish. Hij steekt de hand omhoog. En ja, dan komt het skort dadelijk nog. En dan gaan ze de tweede oerwinning hellen bij Bolzert. En dan is ze dus een van de voornaamste kampioenskandidaten in deze scootieweekend. Want in Grauw winnen en dan ik nog eens een keer in Jennewaard winnen. Dan ben je voorlopig wel even baas. En de tweede? Ja, de tweede, dat waren Ljouwert. Heel verrassend, Joert, dat die zo goed troskeert. En die man ben ik verschworrende blij. Maar alle skippers ben ik blij. Want man, lekker op een romte in te rennen. De uitslag van de volledige giet nog eventjes op kaart. Bolzert dus Ian, Pieter Meter, Var Ljouwert, Jappie Meter en de Jouwer. Dan Grauw van Douwe Visser. Vijfde plak Snits. Dan de Zuidwesthoeken Jereveen op plak Zoon van Jennewoord. Helemaal Drachten op het ziende plak van Albert Visser. Van de Lemmer, Woordzoin. 13e plak Langwaar en 14e Huzum. Brengt dus bij het klassement onder leiding dus Bolzert. Jen kijkt al van Eelke, een voorname titelkandidaat. Voor het Jereveen, dan Ljouwert. Verrassend misschien ook wel. Jappie Meter op plak 3. Voor de Jouwer. Grauw op het 5e plak. Woordzoin op het 6e plak. Voor Snits, de Lemmer, Helemaal Drachten. En ze gaan met Rietje Bedel, Langwaar, Zuidwesthoeken, Jennewoord op plak 13 en Huzum onderhoorn op het 14e plak.